Maai de vlaggen met tas joert uit of moet de tas nog een mooi? Dat is de vraag die duizenden Frieske band en haar ouden joert dwaand houdt. Maar ook voor de squalen is het een spannende dag. Want hebben de leerlingen het goed dienen of net? Gedurende de eindexamens krijg je een klein beetje een indruk hoe de leerlingen het eindexamen hebben gemaakt. Dat kun je zien aan het aantal punten dat leerlingen hebben gehaald op een examen. Maar je weet eigenlijk nog niks. En dan? Hey Rosanna, goedemorgen met Marta. Hey, hoera! Oh, je hond die blaft even. Nou, je bent geslaagd, Rosanna. Fantastisch, hè? Ja, echt. Alle 28 leerlingen krijgen joert een verlossend telefoontje. Voor de tweede keer achter elkaar een 100% score voor het impuls in column. We hadden het ook wel als doel gesteld. Vorig jaar was het één groot feest, 100%. Dat wil je dan eigenlijk nog een keer. En daar hebben we hard voor gewerkt en daar hebben we alles op alles voor gezet. En het resultaat van het huddewerken is er dus. En dat moet voortdurend op de website. Ja, we willen deze geweldige uitslag natuurlijk direct delen. Dus we zetten het op onze website. We zetten het op Instagram, zodat iedereen die ons volgt direct kan zien. Want je bent grutsk. Ja. Tijd voor een feestje. Alle leerlingen komen vanmiddag naar de squallen om met elkaar een glasje nep champagne te drinken. Van gewoon een onverwacht feestje. Ik hier nooit dacht dat ik zo slaagje, dus... Nee, waarom net? Ja, ik stond er net heel goed voor en ik ben ook heel zenuwachtig, dus... Je hebt geen idee wat je moet verwachten en dan word je gebeld en dan zeggen ze dat je geslaagd bent en dan ben je natuurlijk super blij. En dan zijn alle zenuwen dan meteen weg. Ja, ik hier de telefoon de hele tijd niet meer horen. Ik denk, oh nee, straks ben ik net geslagen of ze bel je salet. Wat mag ik nou denken? Ik wist het niet meer. Nou, het is slag in ieder geval lokweesje. Ja, dankjewel. Op 1 juli krijgen alle 28 leerlingen haar een diploma.